Oké, dit is heel bizar. Iedereen zit buiten zitten hier. We zitten met z'n allen op een bizar platform. Wijsjes. Kijk, voor het filmpje. Voor een paar leuke dingen doen. Nee! Dat is één. Nee! Nee, maar kijk. Hoi. Hoi. Caribische eiland Curaçao. Maar het regent. En de zon schijnt. Heel bizar. Fenomeen. Gaat regenen. Ja. Een soort van storm.